tegenwoordig kinderen krijgen wie langer wie minder kans voor het met de natuur te doen. Met de computers en het feit dat het ook niet altijd even veilig is voor kinderen. En ook dat ze geen wel plekken meer hebben. Ja. Bij mijn generatie nog. In ieder buurt waren wel plekken, er was niks. Dat kostte zich als kind hartstikke goed amuseren. Dat hebben ze niet meer. Dus ze moeten wel achter de computers, ze kennen niet anders. Kinderboerderij Daalhoeve in Maastricht is een fantastisch project met geweldige mensen die een heel goed idee hadden en bij ons kwamen voor ondersteuning. Zij willen hun wijk leefbaarder maken, aantrekkelijk maken voor mensen die zoeken naar een stuk dagbesteding, elkaar ontmoeten en samen in de boerderij werkzaam zijn. Nou, dat soort initiatieven ondersteunen wij heel graag in de vorm van advisering, door ze geld beschikbaar te stellen, maar vooral ook om ons netwerk in te zetten om uiteindelijk dat doel goed en gemakkelijk te bereiken. Dat is niet niks, 50 jaar. En toen mocht hij met pensioen? Ja. Een horloge gekregen, van alles plezier gekregen. Ja. Bloemen en een boek en een pedaaltje en een oorkonde. Ja, maar je wilde nog meer werken. Ja, zeker meer werk hier, ja. Ja, ja. Kwam je op bezoek, kwam je kennis maken, Ja, hè? kennis maken. Draaiwerk. Ja, als je jarig bent en je hebt ook nog lekkere slagroomtaart, dan ben je niet te genieten. en dan ben je niet meer weg te slaan. Alsjeblieft. Maar Petra is zo'n voorbeeld. Ja. Zo lief, die kan er ook zo heel lief bij staan, zo genieten van de dieren. Dat is Ja. wel mooi. Ja. Maar de kip bij de berg is dat zijn lievelingsdieren. Ja. Ja. Ik kan ook vertellen waarom. Niet zo. Goed, die vindt het mooist. Ja. Ja. Kom je die elke merk heen en het werk is te verzorgen? Nee, eigenlijk 4 dagen in de week. 4 dagen in de week? Want ik heb last van epilepsie. Oh, oké. Dus 4 dagen. Ja, moet rustig aan doen. Ja. Dus de buurt had ook zoiets van, wij willen ook wat doen. Wij willen ook onze stem laten horen en er mede voor zorgen dat die boerderij open kan blijven. Dus we hebben toen handen af van de boerderij georganiseerd. En dat zijn de 3 grote basisscholen die hier in een straal van nog geen kilometer rond de boerderij liggen. Die zijn op een middag met alle leerlingen hier naartoe gekomen. En die hebben een levende keten om de boerderij gevormd. Dus hand in hand hebben ze toen handen af van de boerderij gezongen. Nou, daar is natuurlijk ook de nodige pers bij geweest. En dat heeft er toch zeker voor gezorgd dat het stuk wat geschreven is door de werkgroep een keer extra gelezen is geworden. Het is hier eigenlijk zo gezellig dat het toch wel vloeiend loopt, vind ik. Iedereen kan hier zichzelf zijn, iedereen krijgt zijn eigen klusjes, zijn eigen taken, iedereen kan zijn eigen talenten hier benutten. En dat probeer je natuurlijk dan te stimuleren en dat maakt er ook van dat het allemaal wel vloeiend loopt.
droom wordt juist eigenlijk al gerealiseerd terwijl je bezig bent. Heb je thuis ook dieren? Ik heb thuis een konijn. En die heet Neuntje. En hij is ook heel erg tam. En ik zou ook niet meer weg willen. Nee. Je bent echt een dierenverzorgster. Ja. En er is een werkgroep, behoud van de kinderboerderij, opgericht. En die is samen met elkaar en de Heide Mei een plan gaan schrijven. Wat vervolgens ingediend is geworden bij de gemeente en waar we dan ook akkoord op hebben gekregen. Dus dat is eigenlijk in het kort hoe het project van start is gegaan. Ze vallen eigenlijk onder mij, maar ze worden dan nu ook door Eleanor mee opgevangen. En ze voelen zich zo groot daardoor, dat ze gewoon bij de gewone vrijwilligers mee gaan draaien. Dan zijn ze er zo trots op. En ze willen dan ook heel veel doen. Rader is een grote organisatie die hier een locatie hebben. Dus ze hebben meerdere locaties in de stad en zij doen echt dagbesteding. Een Rader huurt daarvoor een ruimte in op de boerderij. Dus dat is ook weer, zal maar zeggen, voor ons weer een vaste inkomsten. Plus daarnaast natuurlijk de mensen van Rader die hier komen die ons eigenlijk werk uit de handen nemen. Ze leggen hun grenzen met het werken dan ook. Hè. Het kleine eerst worden wat groter, steeds groter, de dieren worden groter. Heerlijk. Ja. Bij Else Greten. Ja, met veel plezier. Ja. Heel veel plezier. Ja. Dat zag ik vanmorgen. Ja. Hij wil echt heel hulpvaardig. Ja. Wil heel veel helpen altijd, sowieso. Maar je moet niet maar de vragen, ik ben erbij. Hij is erbij, we moeten hem zelfs afremmen. En dan denk je, dan ben je 65. Ja. Dan zou je toch minder mogen doen. 65 ben ik niet, ik word 67. 67 nu. Mooi. Hij was 65 toen ik kwam. Ja. Kom. Op dit moment zijn we met een 12-tal organisaties echt heel druk bezig. Er zitten verschillende scholen bij. Ja, als ik kom, dan is je bieten geven aan zo'n waterzuiveren. Wacht even, ik ben even bezig. En dan draaien krijgen ze brokjes. En dan als ze vieze hokjes hebben, krijgen ze gewoon niet zo zuiver maken, krijgen ze hooi, zaagsel, dan kontjes wassen. Ja. Ja. Nou, de deur aan die kant. Ja, de deur andersom. Ja, maak je jezelf niet moeilijk, dan mag je net naar achteren zetten, de kruiwagen. Wanneer ze erop? Ik maak je nu kunnen lekker hoog voor je hoor. Wat ben ik aan het doen? Wat ben ik op wat pakken? Ben ik op het pakken toch? Ja, budget, dat was natuurlijk de moeilijkste taak in het begin. Want je probeert een exploitatie op papier te krijgen. En dan ga je van heel creatief nadenken. En iedere euro in het begin die telde natuurlijk op papier. Dus van kinderfeestjes en noem maar op. Alles ging op papier. Uiteindelijk blijkt natuurlijk dat bij de uitvoering moet je dat ook maar allemaal op die korte tijd dat we gestart zijn gaan waarmaken. Dus op dit moment is het zo geregeld dat wij een afbouwende subsidie hebben vanuit de gemeente. Dus dat betekent dat we uiteindelijk zo goed als zelf bedrijf moeten zijn. Bij andere plaatsen denken mensen van, oh ja, die mensen hebben een beperking, die kunnen niks of zo. En hun
accepteren ons gewoon hoe we zijn. En ja, die gaan we eigenlijk gewoon op een hele normale manier met ons om. Dat is dan ook wel fijn. Dat geeft dan ook wel weer goed vertrouwen, zeg maar. Ja. Maar er zijn ook bijvoorbeeld clubs uit de buurt. Dus er is een wijngilde hier in Daaldorf en die hebben hier een locatie. Het buurtplatform heeft hier haar locatie. Maar ook hele kleine initiatieven zoals het kankerfonds dat hier de collectebussen doet stallen. Dus we proberen eigenlijk van alle ruimtes in het pand te gebruiken voor iedereen die daar iets aan heeft. Ik vond het even grappig. Dus dat de gemeenten wel heel vooruitstrevend zijn in burgerinitiatieven en burgerparticipatie. Alleen andere onderdelen, ja, die moeten gewoon toetsen op de wet en regelgeving. Goed, die is dan nog niet zo ver bij als de ideeën en de idealen zijn. Moeten wij ook kosten bij? Ja, ik wil wat, ja. Heeft het gesmaakt, joh? Kun je daar een voorbeeld van geven? Ja, op dit moment bijvoorbeeld wij bekleden toch hier in Daaldorf en Maastricht een hele grote rol als ontmoetingsplek. En daarbij wordt eigenlijk ook wel gevraagd om de mensen die gaan komen een kopje soep te kunnen aanbieden of een kop koffie. Maar daar heb je ook weer een horecavergunning voor nodig. En als je de mensen buiten die soep wil laten opeten, dan heb je ook een terrasvergunning nodig. En dat zijn dan toch wel moeilijke zaken die, als ze niet direct in dit bestemmingsplan passen, die wat tijd nodig hebben om die te kunnen regelen. Dus we willen eigenlijk wel burgerparticipatie, maar de overheid is eigenlijk zelf nog niet zo ver. Ja, klopt. Als jullie ligt aan wat voor activiteiten jullie zouden willen. En dat kunt u dan wel vragen. En dan kunt u naar Ralf Frisse vragen als u hier bent. En die staat u dan ter woord. Ralf Frisse. Dat hebben we een tijdje geleden gehad met de kledingbeurs. Hebben we dat door. Waar gewoon het binnenplein waar oude CNA kosten zeggen wat er allemaal wat was. En die spullen, de opbrengst is allemaal voor de boerderij. Hebben we het allemaal belangeloos gedaan die wat daarachter staan. Dat is echt niet tot met geld moet over de brug komen of zo. Dus, en wie kunt er met die ideeën? Of hebben jullie regelmatig overleg, een vergadering? Of, Zo met proeven en zo, ja, dat is zit men gewoon onder elkaar. En dan van het bestuur die gewoon dan met elkaar bij elkaar zitten. En dan keuren ze het goed of ze keuren het niet goed. Ja, en Ralf komt met heel veel ideeën. Hè. Ja. Het is wel zo dat ze gedogen het wel. Dus het is niet zo dat we handhaving op ons dak krijgen. Maar het wordt wel gewoon, dat we ermee bezig zijn, wordt wel benaderd. Van jongens, onthoud aan. Jullie moeten ook aan de regels voldoen. En jullie moeten ook zorgen dat de vergunningen er zijn. Ja. En daar hebben we dan gelukkig via Arcades Rammen als vrijwilliger die dat voor ons doet. Heidemeyer. Ja, Heidemeyer en Arcades. En Nana is heel erg populair. Niet alleen voor thee, maar ik merk het is geregeld, het is gewoon te hezen. Dat dan geregeld instructies uitgetrokken worden. En zo komen luiden tegen en dan denk ik, oh. En dan willen ze de tekst gepakt en dan trekken ze. Maar het gruit wie onkruid. Het ruikt heerlijk, want dan zien we verschillende lui uit de boeteland die dan vrijwillig aan werken. Die plukken ze geregeld voor toes voor verse thee. Ja. En plukken is prima. Even Josje. Kom hier. Deze met twee. Lekker twee. Lekker nog even bovenop van die moment. Dat is perfect.
De plantjesmarkt is in de tijd net zo voor de ijsheilige. Dat de mensen de tuintjes in orde gaan maken. Ja, is goed. Ja, dat is natuurlijk. Ik zit nu binnen zo. En ik had ze hun eigen drinkdummer. Ze hebben altijd van die partizanen erbij. Ja, die krijgen ze niet opgesloten. Kunnen ze doen wat ze willen. Gaan denken dat dit verwilderd is. Maar dit is met opzet. Dat is een insectentuin. Voor insecten te lokken. Die kroepen er tussendoor, die maken er nestjes. Hij is het voor iets warmer biesjes. Voor die steen. Het ziet uit wie een afvalberg. Maar dit is de plek waar de salamanders, de padden, daaronderin de egels. Dat is hun ideaalniveau. En daar is het weer voor een ander groep biesjes. Wat voor de ene rotzooi lieken is voor een ander het paradies. En als het aan een beetje terug is, en ik heb dat graag weggehaald, dan zie je 's morgens de pui afdrukken van de vos. Ja. En het is zo gezellig als zij in een tuin bezig is en dan komen een paar kippen van die komen even gaan drinken. Of ze zullen een muisje wegflippen. Dat is de natuur. Ja, ik kan me daar hartstikke mee amuseren. En dat is ook creatie. Het is allemaal ook creatie. Ja, mijn creatie. Er wordt dus gezegd gewoon een insectentuin aanleggen. De achterlijke grond is onvruchtbaar, maakt er gaat van. En dat vind ik dan het leuk. En dan kan ik voor de rest zelf dabbelen en doen. Dus tot nu toe is weinig afgekeurd, laten we het zo zeggen. Maak niet te veel dingen eten hebben van door altijd. En wat krijg je dan? Jeuk of rostomoed? Oh, en dan jeuk aan de oren. In het voorjaar even goed aan de oren knippen. Ja, dan doorgeven water of een boete laten staan. Dan kun je dan wortel is alles wel. Oké. En als ze dan te dun wordt, dan kun je goed weer in gaat, hoor. Een tijdje geleden hebben we samen met de Koninklijke Heidenbij een aantal gesprekken gehad over hoe we deze boerderij naar de toekomst ook zo stabiel mogelijk gaan krijgen. Een van onze bestuursleden, Joost Nijssen, die zegt altijd heel mooi, de vrijwilliger is het kapitaal hier van de boerderij. En dat klopt ook wel. En ja, het bestuur is ook heel vrijwillig hier. Die krijgen er ook niks voor. En ik denk dat dat er wel voor zorgt dat we allemaal echt voor deze plek gaan. En dat er niet zo'n 9 tot 5 mentaliteit achter zit. Of dat het toch geregeld is. En dat het natje en droogje voor de komende tijd wel goed zit. Nou niet op, hè? Eten we iedereen al morgen? Maar ja, dat is goed. Hoe is het wel goed? Ja? Is het wel? Nee, dat is niet. Ik pak hem in de keuken. Oh, dat zien we dan in, kijk dat zo. Of wat ziet dat de Joost? Nee, hè? Dat neem ik dan volgend na. Ja. Kippendraai halen. Kippendraai in, hè? Even gans en bitch.
is ontzettend belangrijk voor hem. U hebt gehoord, hij praat een beetje moeilijk. Maar de dieren verstaan hem. Dat te zeggen, de dieren voelen hem aan. Was de eieren en stempelt de eieren. Dat is hoofd de pluim weer. Ja.